Nee, ik zie niet nog net naar de rest. Die onderkant wordt staan op. Oké, zo hier weet je wat je zo goed doet. Oké, nee, dat blijft ja. Al af. No footprint, precies. Al af say bits, al af say bits. Al af say bits, boei hem. Zet er ook een trekgeld op je, dus nee, heb ik er nog niet. Hoe weet je wat je gaat doen? Oké. Compensatie van het vat. Bijvallen van het vat. Bijvallen. Bijvallen? Waar bijvallen? No, I said no, keep my phone here. Captain, let's say board say I police ID af. Ik weet niet zo duidelijk, nee.